De loodsen van een boerenbedrijf gingen verliezen in oktober in vlammen op. De bron in de loodsen wie dreig te bestrijden. Er wie sprake van explosiegevaar, omdat er tanks met honderden liters brandstof in de loods wienen. Goed 2 weken later werd de vrouw aangehouden. Ze werd ook verdacht van brandstichting bij basisschool het Harspit-internaat. Wij kennen deze vrouw. Zij is eerder in Bieltwest voor brandstichting en zij is er ook eerder voor veroordeeld. En dat betekent ook dat het ministerie kans zit op herhelling. En dat is ook de reden dat zij langer vast blijft zitten. En natuurlijk naast dat het om 2 hele slimme feiten gaat, maar een heel soort maatschappelijke impact die ook voor onrust waren in de gemeenschap. De vrouw is eerder veroordeeld voor het in brand steken van de dwarren van Sporthal Bulgaard in Ljout. Wanneer de zaak hoe de loodsen internaat behandelen wordt, is nog net duidelijk. Het politieonderzoek dat is klaar. En nu is de laatste stap dat er onderzoek dienen wordt naar de persoon van de verdachte. Dus dat zij onderzocht wordt door professionals en dat er goed gezien wordt. Waar is deze verdachte en hoe komt het zo vier? Ook omdat zij zelfs al onjoen had, dat zij bang is dat het webbaar zal. Intussen is boer Tijmen de Jong van Waterloodsen Uitbaanden wetwaande mooi de opbouw van zijn bedrijf. Hij neemt de situatie spietig en wacht het onderzoek aan.